Hey, Global. Jizzle, bring the heat, boy. Ik raak aan een groot die goed aan wat ik zie. Ja. Moet ik kan een verdien. En als ik nou niet kaka van gaat zijn nou van mijn piep. Ha, ha, Gaat zijn nou van mijn piep. ja. Hy vat aan aan die gun, hy voel aan hy is die man. En hy wil nou net moord pleeg, sy koskassie se leeg. Die duivel wil nou intree, hy vat aan nou sy youth. Maar hy is mos die kwaai nie, ons kinders is aan smooth. Die broer wanneer party die drank Hey, nou niet Global, kwaad. get Die the tabaka nou niet sakit. Dan gaat de zoekje raken. Ek wil aan nou nie praat, die ons maak aan nou net staan. Die ons skiet vir jou een kaartie, jy raak aan so matati. Als dat skop bij de school en hij kan zelf pakken. Hey, Ja. En ik kan mijn stapakje in mijn panten als aan wag. En als ik nog ga drip, dan als je leppen droog. Ja, Jizzle, bring the heat, boy. dan is jou lippe droog. Cheese, pikkedong. Ha, small records. Klaartje steek. Hey, Global, get the coach.